Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Geld lenen kost geld. Dat zien we dampen. weer. Vrijdagmiddag. Kom, doe In maar. een auto, Wat is bus, het? openbaar vervoer. Jongens, ik zit midden in de intro. Ja, sorry. Jij gaat de boel te bereiken. We gaan het hebben over leningen van dingen die ze onbenullige dingen, moet je lui geld verlenen. Of juist misschien wel met een goede rijden. Lening hoeven niet altijd groot te zien, hè? Nee, lening is niet schuld. Nee. Behalve een hypotheek. Ja. Nee, Ja, dat is- zeker de Dat is hypotheek. niet beter van een lening. Ik denk altijd aan, als ze gaat wils, dan zal ze ervoor moeten sparen. Een voorbeeld, hè? 7 jaar geleden, 6 jaar geleden, begon ik zeg maar serieus met mijn bedrijf. Maar ik had geen 50k auto, camera's, weet ik veel allemaal te kopen. Dus ik heb een auto op financial lease tot ze hem afbetaalt op 4 of 6 jaar. En uiteindelijk betaalt ze dan 3000 euro meer jaar. Maar daardoor kan ik wel geld van maken. Zeg maar. Op zoveel bedrijfsdingen. Kan ik nog enigszins inkomen? Nou, als Maar ik- als- als ik wil draaien, dan moest je een Pioneer kopen. En de kind zal wel verspreiden over een aantal maanden. Maar de kind zal aan de slag en dat gewoon aftikken. Ja, ik heb het niet gedaan. We moesten er ergens beginnen, zeg maar. Ja. En dan moest je eerst beginnen. Maar ik vind ook, als ik kijk dat lui, zeg maar, voor een televisie of Ja, die zit middenin op te werk, ja. Ja, en we hebben dat niet meer. We hebben geen maandelijkse Veel beter, afbetaling veel meer. beter. Ja. Maar er komen lui, weet je wel, die willen een 85-inch tv hebben, een toes. En dan zeggen ze, of zou ik per maand kunnen betalen? Ja, nee. Het zal vroeger ging dat. En ik heb collega's gehad, die kochten alles met de creditcard. Maar ja, dat werd pas een maand later afgeschreven. Dus dan denken ze dat ze god weet wat hubs. En dan En bam. dan gaat het Nee, ik weer. praat het niet groot, maar het is wel... Maar wat ja. ziek zeg, ik heb verder bij een keer iets een auto gefinancierd, zeg maar. Een x-bedrag gekocht en dan de rest op. Wat zou ik niets mee doen? Ja. Kijk, ik heb wel een leaseauto. Ja, dat vind ik het anders, omdat het dan zakelijk interessanter wordt. Oh nee, ja. Oh nee, hè. Ik kan ze ook zakelijk goed kopen. Ja en nee. Ik vond het gewoon chill, geen umkieken, geen problemen. Maar en als zakelijk, ik- maar ik dan- denk dan is 90% het van de zakelijk. chique auto's wat hij rondrijden, zien allemaal leaseauto's. Maar dat is toch niet zakelijk interessant? Mijn Dat kind bad, gewoon, hoor. dan moest je gewoon aftikken en dan hebben ze hem gewoon. En dan, maar dat is niet zakelijk interessant. Want als ze nu een, zeg maar, maandelijks 400 euro betaalt voor een auto bijvoorbeeld. En dan allemaal je moest inleveren, dat is gewoon allemaal weg. Dat is alleen kunnen rijden. Maar dan kunnen ze beter gewoon 50k lenen en een vette auto kopen. En daarna hem gewoon weer verkopen voor 25, 30. Dan hebben ze dat nog altijd. Dan hebben ze in een verhouding veel minder betaald. En als ze een nieuwe hebben, ze hebben niet heel veel onderhoud. Ja, oké, of ik ben misschien 2 keer minder groot uitgevallen, waardoor ik achteraf denk, ik ben blij dat het een lease was. Dat kan ook. Nee, dat kan hè. Ja. 2 keer met in mijn auto gezeten hebben van de zijkant. En dan wat zich seks zijn een tv of een Mars in 2 delen betalen. Met de zuus nu. Maar Ja, die maar- woont ze niet al in 2 Nee, maar Oh ja. Oh ja. wat wel is, en dat is vooral bij de jeugd, die worden natuurlijk enorm getriggerd door influencers. Oh, stop. Ik ga even naar het briefje kijken, anders lopen we daar weer op de feiten voor. Maar ik kom een spannend verhaal. En dan hebben we altijd afgekapt, hè. Dus, anders gaat vanaf volgende keer gewoon de tweeën. Ja, Ja, dan gaat niet wel nemen de Die redactie wordt altijd zitten. dan. afgekapt, door wie? nee. Ja, ik denk dat dat wel... Veel met de twee kunnen dat prima. Ja, En dan delen van de gage ook gewoon even ja, zeker. Klinkt het de bekende oeren, jongens. Ja, dus misschien is het zelfs nog beter. Maar oké, nee, doe maar even bij je van de Ja, influencer. ik denk dat vooral de jeugd tegenwoordig, die worden enorm getriggerd door influencers die wat miljoenen volgers hebben. En dan zit er daar in een trui die wat 780 euro kost. En de jeugd wil dat allemaal hebben. Mhm. Dus wat gaat er gebeuren? Die gewoon dus volgens mij is dat nu niet meer heel makkelijk. Maar ik denk dat heel veel jeugd dadelijk met enorme schulden zit. Maar gewoon de gadgets en om te bij te willen huren, die dingen aanschaffen. Het is soms duur tot voor schön 1000 euro betaald wordt. Ja, maar dat kun je niet betalen, want de gemiddelde loon ligt tussen de Ja, 2000 en de 4000 euro. En zeg ja, maar, maar, en het dat is, is maar weer... het is toch ook gewoon niet normaal. Nee, maar dat kan niet. De kind is niet 1/4 van de loon of maar 1/2. Ga eens even loeren, hè, als zo'n groepje jeugd staat, wat die van geld uitgeven aan een kleier. Maar de vraag is tegenwoordig ook of alles, Hoeveel doekoe is het, hè? Of het echt of is. alles, ja, of alles nog is wat het is.
Snap je? Ja. Dat zit al wel... Als ik zie wat ik al op AliExpress kan bestellen Ja. van dingen moesten hij van een zoveel lijmpjes. Mhm. Via AliExpress, met carnaval attributen besteld op AliExpress. Ik had toevallig van iemand, had ik hijsen geleend met carnaval, met allemaal laserlijmpjes in. Ja, fantastisch. Als ik heb dat gekocht, ja, bij Ali. Heb ik 1 dag maar geleend, maar wel vet en kwalitatief. Nee, maar het is goed natuurlijk gehoord. wel... ook wat ze zegt over een... hing een tv ophangen ergens in de hoeskamer. En moeten schraven voor een ETBN te krijgen. Ja. En dan wel op afbetaling. Ja, het is gewoon niet slim, denk ik. Ik heb altijd mezelf geleerd. Ga ik dat gewoon verwerken. En als het kind betalen, koop het. Ik kan ze niet betalen, moest het vooral niet kopen. Ja, en inderdaad, Kieke Hubs het echt nuttig. Dat is het. Dat is denk ik voor alle dingen. En voor alles in één keer betalen moesten die vraag stellen. Maar dat is voor heel veel lui heel lastig. Ja, maar zolang tot ze kunnen betalen, kunnen ze alles kopen. Ja? Ja, maar toch heb ik dat al altijd. Ik denk, ik heb bijvoorbeeld een nieuwe DJ-set gekocht. Maar ik heb wel altijd dat ik dacht, ik ga nog een half jaar door met hetgeen wat ik heb. Nou ja, op een gegeven moment had ik die knum in mijn handen en zo, weet je, dan moest ze gewoon get nuits. Maar het is toch wel altijd zo denk, ja, heb ik het nu een keer? Of zin ik gewoon liever lekker op de rekening staan. Ja. Zo gelijk. Ja, tenminste, ik vind dat leuk om te zien. Ja, zeker. Rekening. Wie denkt per dag dat ze inloggen? Ja, dat is op zich wel een interessante. Wie denkt dat ze per dag inloggen? Doet. Sterker nog, Nee? sterker Ik nog, dan nog wel een paar keer op per een dag. Ja. privé... Met zo'n Amy wat ze erop hebt. Zoveel, Of dat kan ik gewoon niet wat meer tellen. zeggen. Kan ik gewoon niet meer tellen. Oprecht, ik dan eigenlijk met een privérekening bijna niks. De minister zegt dan zo, oh, de loenen zijn erop, of je hebt zoveel spaarrekening, of dit of dat gemaakt, of je hebt dit nog betaald, of dit is afgeschreven, of weet ik veel wat. Ik loer er gewoon oprecht bijna niet op. Want ja, weet je, dan ga je toch af wat er vanaf moet, en dan kun je binnen wat iedere maand binnenkomen. Bij Dat is wel een groot financieel advies, hè? Ja, ja. Ja, geloof er niet op. Ja, het gaat toch maar eraf. ja. Maar het is niet dat ik daar zo Nee, maar dagelijks mee bezig ben. Maar gewoon los 2 keer per week als je op de bank. Ja, ik denk het. En die? Ja, dagelijks wel, ja. Hoeveel keer dagelijks? Ja. 1 of 2 keer, denk ik. Maar ja, vooral altijd kijk of facturen betaald zien. Ja, dat is wel. Maar dat is zakelijk. Ja, maar ik denk Ja, dat ik het had stukje privé. privé, ja, niet vuil. Nee. Heb ze ook op de bank zakelijk aangezet als er een factuur betaald is? Nu? Ja, dat is een melding, Chris. Stop, hè? Ja. Dan dat is waar ik het ben. Is dat Ja, real, en dat dan is ben ik real hier 4 time? per dag dat ik dat kreeg. Ding, ding. Gewoon op stilgezet, want dat kutgeluid. Ja, rustig aan zoomen, die liggen scrollen. Tenminste, als je of Kiki zit met mijn besturing. Nou, is gewoon ING. Ja, ING. Ik heb Rabo, hè. Ah. Nee, ja, ik denk dat hou ik wel enigszins natuurlijk goed in de gaten. Privébank, ik denk onze gezamenlijke rekening doe ik nuts op. Nuts, nee. Maar heb je nog een losse privé-rekening dan? Ik heb een privérekening, ik heb een zakelijke rekening, ik heb een spaarrekening en we hebben een gezamenlijke rekening. Ah, nee, dat van nee. Dan wieg je alles op en een hoop. Ja, veel ook. Ja, niet de zakelijke. Nee, ja, oké. Maar dat is gewoon Ja, omdat ik het zelf gewoon tuurlijk. irritant vind en dan geen overzicht meer heb. Ja, dat is een ding, hè. Nee, precies. Zolang tot het gewoon voor beide partijen gewoon in Zeker. orde is, dan is het toch goed. Maar even, hè, een vraag. Ja, Vanaf welk bedrag stuurt je een tikkie? goeie vraag. Ik dan helemaal niks met tikkie. Nee, weet ze... Nee, ik dan altijd via betaalverzoek. Nee, oké. Nee, Een maar- betaalverzoek is een tikje, ja. Oh, oké. Denk Tikkie je is van dan deze zo'n hapjes wie nu of drinken, ja, dan ga ik gewoon geen tikkie verschikken. Het ligt er aan en wat we afgesproken hebben. En BW het is. En BW dus. Dat is wel heel belangrijk. Nee, ik vind het stukje afgesproken, als ze hebben afgesproken van we hebben voor 2 tientjes gehaald. Doe even een tikkie in de groepsapp zetten, dan is dat. Maar liggen we aan de BW, bij sommige leugen gaat echt wel veel een minimaal bedrag in de tikkie eruit. Gewoon een principe kwestie. Ja, precies. En dat ligt ook vooral wat zo een beetje terugkrijgt. Dat is Juist. wel een beetje een balans. Ja. Maar bijvoorbeeld met de carnavalskaart hebben we gewoon duidelijk afgesproken. Ja, wat het kost, gedeelde door 4 koppels. En dat moet er gewoon betalen. Ja. Dus dan moet ook iedereen zich eraan houden. En dan niet zeggen van ja, nee, weet je, het beer laat maar zitten. En de andere chic wel voor... Ja, dat, gewoon iedereen tikje of niet. Ja. Hè? Dat nee, is maar dan- dat is, het is goed trouwens. Daar mag je nog een tikkie van maken. Ja, ik dacht, goeie maar op. Want nee, dat had ze maar nog niet betaald. Wie? Nee, dat weet ik niet. Heeft dat weer niet betaald? Nee. Nee, maar dat is toch geen zijgeuver. Maar of met hoe die eten, weet je wel. Als ik zeg maar gaat met Michael. Nee, maar wie van een rieu gingen bijvoorbeeld. Ja. Ja, dan kunnen we weer met een rekening naar boeten. Ja, dat moet natuurlijk wel even goed geregeld worden. Ja, Maar als ze- precies. Maar als ze met z'n drieën een keer op het terrasje gezeten hebben, ja. Ja, maar ik ben de Ja. vrijdag voor carnaval ben ik zijn van de stad geweest. En dan gingen we nog even bij, wie heet dat dan? Ja, weet ik veel, in de Platielstraat nog een broodje holen. Ja, dan heb ik die 3 bij doorens Kebab betaald. Point. Oh ja, daar. Ja. 3 doorens betaald. En gisteren kreeg hij van, moest ik een tikje checken. Ja,
Ja, dat Nee, dacht ik wel, oké. dat helemaal- ja, dat Ja, vond ik het wel Vond ik maar- fantastisch, ja, precies. Dat ligt er aan. want, Wat een goede vraag. maar vanaf welk Redactie, bedrag? zit dat, ja? Dus, dat is niet een bedrag, dat is meer de persoon. Nee, of- jawel. Loor. Als het bijvoorbeeld 4 koppels is, en die zeg maar gaat, het is €20 per koppel. Eén keer €20 boeit niet zo heel veel. Maar dat is meteen Maar 60. als het 60 is, dan is het alweer best wel veel geld. Zeker. Ja. Maar €20 is ook wel veel geld. Nee, precies. Maar dan Ja. kent ze nog misschien wel. Ja, Ja, ja. met Maar dan is zoals- het €5. Ja, het is toch €15. Dat is weer. Nee, ja, precies. Ja, oké. En dat ligt er aan BW. Maar ik ga niet voor, als het 30 maanden zien, €2. Dat is toch wel veel. Maar als het zo is, en ik ga niet voor een paar euro. Nee. Maar als het echt gewoon, ja. Maar ligt inderdaad de setting, met wie... Als je wie zo zo. deed en dan hebben ze afgesproken, ja. Dat is gewoon, ja, dan krijg je Ja. toch tikkie. Maar even over dat delen, hè. Ja. Als je nu zegt van, goh, we zien met een bende. Daar zijn 2 lui, daar zijn lui die hebben een kleine, er zijn lui die hebben geen kinderen, die hebben lui. Wat zegt ze dan? Verdelen gewoon door, we zien ik zeg maar het, we zien met 20 man, dus 10 koppels, verdelen gewoon door 10. Mhm. Of is het, nee, we doen een paar, die 2 kinderen, die hebben dat gegeten. Die Zo gaat dit. ze dus mij nu eens kunnen betrappen. Met Nee, de vraag is, per kind dan. Dus ik zou altijd zeggen, gewoon door de koppels. ja. Dus als iemand 2 kinderen heeft... en- Dan gaat hij met zijn 2 kinderen en Vego met de kinderen. Ja. En dan wordt het ja, die eten ook weer een volwassen tegenwoordig. Ja, maar dat boeit me dan eigenlijk niet zoveel. En ligt er allemaal maar weer en Ja, zo. Maar, die hebben ook een veurhoven nagerecht. En nou, dat zou me niet ja, zoveel... het is eh, toch anders. ja? Als tot iemand kipnuggets met friet eet. Ja, maar andersom, hè. Ja. Kijk, het is wat ziek zegt. Kijk, kijk, nu hebben veel oude kinderen. Die gaan nog dik zo niet meer met. Hmm. Dus dan ga ik met u. En dan zien mijn kinderen er niet bij. mhm. Dan hebben ze de Wat andersom. zullen ze dan doen? Ja, mij zou dat niet boeien. Dan denk ik, wat zou dat frikadelke Oh, niet ja. rijfriet. Ja, Michel is wel zo aan. Nee, Dat is nee, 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 maar daarom. Snap je? Ik gooi het toch even aan. hoor. Andersom te zeggen. Dus iedereen die luistert, dan gaat niet voor de frikandel met mij zitten. Nee, maar als de maar dat hebben twintig gewoon zitten. 2 volwassen kinderen. Die eten gewoon een normaal gerecht wat... En de delen, als die gaas gaat geven, dan dat moet toch dat de was de zit weet zo'n wat groeispurt, gek. deze wegduiden met een avond. Ja, nee. Ja. Nee, maar ja, al meestal geacht, dan geef je nog gaas, gek. Zijn de buffstuk, gast. Nee, maar die zien toch gewoon volwassen eters. Ja, nee, dat klopt wel. Maar het is een beetje altijd zo'n lastige situatie, Ja. vind ik. Wat zoals als ze ene met ik stel nu voor dat ik ene delen had of ene mees had en een ander had als 2 van die. Ja. Mm. Nee, precies. En ik vind ook, ik heb ook wel zo gehad, bijvoorbeeld als we gaan drinken of zo, ik ben altijd wel degene bij wat gewoon tegen het, zeg maar, tegen de maximale huis. hoeveelheid consumeert, zeg maar. Dus ik ben nu degene wat zegt, ja, ik heb maar 2 wien gehad. Nee, ja. ik ga dan zoeken en dan heb ik ook 20 pijls gehad. Ja. Dus ik ben dan, Maar ik ben daar ook, met zo'n dingen ben ik ook degene wat meestal het vuurtouw neemt en maar gaat bestellen. En, ja. en dan krijg je sowieso minder druk. Sowieso. Nee, ik oké. ik ben altijd het meeste geld kwijt. Nou, maar daarom kies ik dus altijd voor de optie wat voor mij het meest nadelige is. Want dan weet ik van, ja, ik heb toch, daar zit er niet kan niet zoveel zijn wie en vanaf. zeggen van, Nee, maar ja, ik heb toch gezopen wie in werken en gegeten. Want, ja, maar Kim gedragen. bijvoorbeeld, als die met vriendinnen gaat, ik zeg maar gaat. Per consumptie. Kim is dan niet degene wat 10 glazen met heeft gezopen, zeg maar. Ja. Ik weet dan niet wat die doen, maar die zien altijd wel het kinderachtig, die vrouwen, toch? Niet? Ja, die gewoon echt voor ieder glaas wien Ja. rekenen. Ja, maar het ligt ook De dat 30 ligt cent ook voor wel die zo. en de 20 Dat cent zal, voor hè, die. dat ligt ook wel. Nee, dat ligt niet Kim had trouw. bijvoorbeeld met carnaval. Ja, Kim had met carnaval bijna niks gedronken. Nee. Dus dat heb ik al nu nog aan voor de deur gezet. Nee, oké. Dat ze dat Ja, kunnen ja. drinken, ja. Nee, oké, maar dat is gewoon omdat ze lief is en dan een Daarom beetje was ze rekening daar. met hel zijn. Ja. Nee, maar dat dat- was gewoon vooral onderaan. Hè, tot minister zag van, ja, weet je, Kim is bijna niet met geweest. We hebben Ja. allemaal met betaald. Dat Nee, zal, want daar gaat het dan niet doen. Maar inderdaad, ja, vrouwen zien dat we misschien wel gaat anders zijn. Ja. Maar op niet, in dit geval. dat ligt dan gewoon... Dat is, it's all in the setting. En België, alles delen. Hè? Echt? Ja. Maar dat is een andere discussie, denk ik. Zeg tegen België. Nee, ja. We are Belgium. Maar wat is uw meest financiële onverantwoorde aankoop ooit? Oh. Ah, ik heb er wel een paar, ja. Hubby thee, weet ik eigenlijk niet. Nou, financieel echt tot ik geld ben verloren. Maar tot ze echt een aankoop deed, als ze dan eraan denken, ze hadden misschien beter niet kunnen doen. Ja, inzet op wedstrijden van MVV. Ja, moest niets doen. Iets keer Dat is Ja, helemaal dat is niks echt dom. met trouwens, met dat toto en zo. Nee, Ik snap heel er misschien heel nog af en niks toe van, dan ik maar- wel. Dus ik heb dat heel lang niet meer gedaan. Maar ik had er aan een tietje met minimaal geld, hier heb ik dat gedaan.
1000. Nee, maar echt dat er maar een paar tientjes erop precies. stonden. En dan is het leuk om 10 euro in een wedstrijd te zetten. Ja, en precies. Dan, Dan net dat- 30. Ja, het is, Ik heb wel een tijd gehad dat ik ook wel gaat wons doen. En dan ging ik op, ik zeg maar, tweede divisie Nigeria inzetten. En dan vond ik dat spannend. Dan denk ja, what the fuck. Maar die had ze niks te Toen doen. zag ze op niet dat moment. duister in dan. Nee, die niet. Dat had ze niet veel te doen op dat moment. Nee, precies. Nee, maar dus ook echt financieel. Nee, ik denk niet dat ik echt... Ik heb niet echt financiële uitgaven gedaan. Dat ik aan de dag had ik niet moeten doen. Maar wel speed, Wat dat echt ze dacht geld van, ja, kost. anders had ik beter anders kunnen kiezen. Ja, misschien single blijven. Dan word ik echt rijk geweest. Nee, Nee, maar heb ze niet alleen van toes of zo? Ik heb dat soms als dat ik denk van, weet je, toevallig had ik het al dit weekend over. Witte jaloezieën. Ja, we hadden toen eigenlijk hadden we zwart in gedacht. Even toch denk ik witte gekozen. Zwaar betaald. Ja, maar dat zien toch geen, Nee. geen Voor uitgaven. zwart Nee, want- betaald, toch wetten gekregen. Ja, precies. En die Nee, maar orange dat ze dan... en die orange dus. Die- dat ze dan een beetje speedhubs van... Ja, Had ik toch maar gewoon dat zwarte. Ja, Of bijvoorbeeld spijt achterum. aankopen, Ja. Weet je, bij ons achterum we hebben een verkapping. Ja, soms denk ik misschien had ik toch beter een uitbouw. Of Mm. kennen wat te maken. Ja, ja. Of zo. Weet je wel? Ja. Dat zien, ja. Dus is, want hebben ze toch wel een paar duizend euro in zo'n Ja. in zo'n dingen gedaan. Ja. Maar ja, goed, het is financieel onverantwoord, of dat is niet onverantwoorde aankopen. Nee, ik denk dat dat Je sowieso moest een niet beetje echt, ja. speed van hebt, maar... Goed Dat jongens, is voor, kriteria is alweer voorbij. hè? nee, Wist je jongen, dat? Zijn de munten op? Ja, op het moment dat de redactie dit deed, Ja? Dat rond, betekent... afronden. Wat afronden. Oh, ik dacht dat er nog gegeten had. Nee, dus, dus we moeten afronden voor de redactie. Oké. Ja, dan zijn we alweer klaar met. Tot de volgende keer. De Oh, volgende... dan geven we dat ik ook al. Oh, ja. Ja.